en twee. Pa, pa, pa. Dit is het Tjerkput XL, de korps. En het is een club van herintreders als het ware. Vorig jaar is er een oproep geweest voor mensen die nog volwassenen zijn, maar die weer op muziek maken willen of muziek spelen willen. En kijk, het lekker, ja? Dat sting een advertentie in de krant. Nou ja, ik zei, daar heb ik wel zin om. Die man van mij, die zei, goh, dat lijkt me wel eens wat. Nou, en dan forceerde dat briefje weer. Maar zit de vrouw, nou, dat juist die op. Nee, ik zei dat, ja. Maar ja, hij kan min uit de rieën komen, geloof ik. Dus op een gegeven moment zei ik van, nou, als je 65 bent, dan moest ik een hobby hebben. Ze zei, we jou weer beide op en dan hebben we together wat, nou ja, hobby. Nou, en zo is het uiteindelijk beginnen. En we vinden het hartstikke leuk. Komt-ie. 1, 2, 3 en 4. Ik zei, als ik hier een geluid uit krijg, nooit 12 lessen. Nou ja, ik zei, dan kan ik nooit 10 lessen, dan kan ik wel een redelijkje spelen. Nou, we hebben spelen. Nou, dat de vonkelvleger daar staat zit, maar zo. Dit is een bariton. Ik zie dat die heeft een ondertoon een beetje bij de muziek. Maar. Het is wat meer de pom-pom-pom-pom. Een beetje de pom-pom-pom, maar dan, ja. En is het een mooi instrument om te spelen? Het is vrij makkelijk. Je hebt maar drie dingen. Ken je ook nooit lezen? Nee, echt niet. En vanwege mijn dyslexie van Noorden heb ik er al een nummer onder. 1 en dan hebben we een rust. 1, 0. En als je dan bij 1 dat die 1 en 1 draaien, zo. Dus met een beetje flatter, ja? 1, 2, 3 en... Pa, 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 pa. Hoe moeilijk is het als je wat ouder bent om dan nog muziek te leren? Nou, dat is eigenlijk best wel heel lastig. Want wat doe je als je ouder bent? Je gaat eerst nadenken. Je eerst van hoe zal ik dit doen? En vergelijk maar bij een dugger. Maar ja, ouder ben wel heel astzinnig. Ze zijn heel enthousiast en heel erg gedreven. Dus ze zijn er eigenlijk ik volle meer mee bezig. Ze oefenen niet volle meer. En dat ding ligt bij u op de tafel, de trompet. En zodra ik in de kamer ben en ik zie hem lezen, dan kan ik het net letten. Pak hem even een stukje spelen. Je bent nooit oud om te leren, zie je wel. En iemand die kent dat in een computer of daarin doen. En ik vind dit is gewoon prachtig gewoon om te doen. Om te spelen en met elkaar. En dan maar weer even een keer opnieuw. En ik zoek dat iedereen wil onreden willen, mensen. Zie je in mijn hobby, maak je muziek. Het is fantastisch mooi om te doen. Dat is hem. Ja, beter, hè?